Het wordt deze week heel tijd warmer. Het wordt een warme maartijdsweekend. Ja, zo wie het joert nog net. Het viel er zelfs koud aan op de wind. En die wind held ik aan, ontmatig of vrij krachtig. In het watergebied betekent krachtig, maar nog wel uit de richting zuid-zuidwest. En dan joen en vannacht. Bewolking. En er valt dus even wat ruim. Ja, het is uit een trog eens even wat wierd. Net dat het millimeters op smiet, maar wel dat wierd te waar uit een trog en vooral vannacht. En dan hebben we de temperaturen om het bij de 5, 6 graden heen. En dat is heel wat hoger als de aanroende nacht. En dan de wind, die zal matig wezen en komt uit het zuidwesten, maar die houdt hem dus wat del. Nou, steeds maar zuidwest, misschien wel even westelijk. Morgen hoe dat? We hadden zinnen er weer bij. We hebben meer zinnen als het orenpad van Nederland. Misschien eerst nog wel wat bewolking, maar die zinnen wind en windterrein. En de temperatuur morgen 10 tot 13 graden. Een prima temperatuur voor deze tijd van het hier. Boppen wat gewoon is. En de wind, ja, die zal zwak of matig wezen. Zie ik het heel iets meer het zuidwesten en het zuiden op. Nou, dan gaan we terug naar morgen nacht. Een hege temperatuur, 6 graden ongeveer. En dan het vooruitzicht. Wijze wordt een warme dag, 15 of 16 graden, droeg waren flink wat zinnen. Toen is je nog correct droeg hoe dag, maar ik alweer een hege temperatuur. Ik denk dat we toen eens uitkomen om het bij de 14 of de 15 graden. Op vrijdag hebben we toch wel wat meer kans op ruim. En dan komt die temperatuur ik weer wat leger te lezen. En al deze dagen een matige en vrij krachtige wind. En het weekend waar, we zullen het er morgen weer doen. Dus moeten we morgen maar weer even in het waarsje.